Hallo, ik ben Max. En ik ben Johan. Vandaag gaan we de Force Link starter set openmaken. En we gaan de Kylo Ren TIE Silencer openmaken. Laten we het openmaken. Het zal leuk zijn als we hem nu openmaken, maar ik kan er meer over vertellen. Zal ik dat doen? Ja, doe maar. Oké, dus deze set heeft Kylo Ren als zonder masker met zijn lichtzwaard als een personage. Het maakt ook geluid met de starter packs ding hier. En er zijn andere sets voor. Er zijn 2 andere enkele sets verkrijgbaar. En nu ga ik wat vertellen. Ik heb Kylo met een masker en met zijn lightsaber. En kijk eens, dit kan geluid maken. We kunnen super goede team zijn. Auw! Oh. Oké, dus als je deze... Hij valt gelijk uit zijn handen. Je kan zijn cape afdoen, zijn masker niet. Hé, mag ik hem? Ja. Dat ding staat niet aan. Ik denk dat er geen batterijen in zitten. Klap dan bij het veertje. Wat? Wat was dat geluid? En nu mag ik Kylo Ren. Dit? Hij moet op je hand. De jongen gaat jou helpen. Dan breng ik iets strakker. Zijn hand is zo te zien niet groot genoeg. Ja, dat elastiekje, dat klittenband moet iets strakker. Wacht even. Mag ik hem nu? Als je hem zo vastpakt dan, en als je zo doet, dan pakt hij geluid. En dit is Kylo Ren's cape. Dus je kan ook de cape omdoen van Kylo Ren van de TIE Silencer. En dus niet alleen van die starter pack. Wow! Wat? Boom! Boom! Johan, dit zijn nou best wel schade dingen.
Hallo, uit de vaardoerskyroeling. We doen de Skywin met de masker erin. Johanna, zullen we ze weer terug doen? Shuttle is cool. Dit zijn de nieuwe sets. En kijk, nu kunnen ze een luider maken met dit ding. En alle poppetjes hebben een eigen luid. Zelfs die Skywin. En wie erin zit. En deze poppetje hoort bij deze set. En hij heeft ook wel zijn lightsaber en een cape. En weet je welke bij deze set komt? Deze Skywin. Hij heeft zijn masker, maar hij lijkt er bijna op dezelfde. Zie je het al? Deze heeft een masker en deze heeft zijn masker. Dat is een sil. En kijk eens, die Skywin met het masker kan er ook in. En wat cool is dit. En als je de tweede keer erop drukt, dat hij ziet er. Wil je dit zien? Zag je dat zo? Ik zal hem even pakken. Dit zo. En dan stond je daar cool. En nu kunnen ze dicht en ze kunnen eruit. Weet je hoe ze eruit gingen en ze ziet er, als je op deze drukt staan ze eruit en wordt een keer gaan ze er zitten. Dit was de unboxing van Star Wars Force Link. Hopelijk vonden jullie leuk en werk dus jouw zin. En je kan ook wat willen om onze video's hoger te maken. Hoe? Om op het duimpje te drukken. Oh ja! Om op het duimpje drukt, ga je in de dat je het saai vindt. Hallo jongens. Vandaag gaan we deze set uit doen. Want ik weet niet de naam. Maar mijn broer weet het